Kijk, wow, moet je kijken. Huh? Wat? Huh? Wat is het? Spang? Hoe moet je? Ik spang. Nee, sprang het uit. Het moet één keer uit. Eén keer uit. Sama ka na, bra. Ik doe lijken, man. Kan je mij afkomen? Is je verzeker? Ja. Nee? Dus je bang voor dode mensen of iets? Als die spirit wat ze man niet zo heet, elke keer, maar moet elke keer niet bid gaan. Dus bid gewoon niet voor die dingen zo. Als je enig iets voelt of dingen zo, moet je laat het aan jou raken. Want het is veilig goed is, man. Stank je? Moet je laat het aan jou raken, want het is zeker niet zo'n spook goed is. Dus soms wil ik carry staat, because waar die dingen maken het ook. Je kan zien hoe ze doen lijken zo. Maak ze maar rumba, ze maken maar zo rumba, ze maken maar rumba. Maak er ze maar rumba. Moet je laat het aan jou raken, of sprang het uit. Maak ze maar rumba, moet laat het. Maar ze maar rumba. Sprang om uit, ze maken maar zo rumba. Niet kijken aan het in zijn ogen niet, en dan zegt hij niet oké ja. Ze maken rumba, ze maken zo. Kijk, wow, moet je kijken. Huh? Wat? Wat is het? Spang? Hoe moet je? Ik spang. Nee, sprang het uit. Het moet één keer uit. Sama ka na, bra. Moet je laat het niet raken. Als het niet raken, gaat het aan